Hey, Quincy, we doen opnieuw. Nee, ik kom er maar hey, ik ben te, we doen opnieuw. Ik ben te hype vanavond voor dit. Energie. Ram. Roos en sterk, dan kijk ik in de los. Opnieuw, deze mensen moeten snappen. Vanavond hebben we geschiedenis. En dat komt. Wie is dat dan? Je beste vriendin. En hablamos también amigo. Und du hast so eine Relation? Vrouwtje, 2 dochters. 2 dochters, guten Abend. Und hast du, was ist keine Arbeitst du? Nee. Du hast geen Arbeit? Nee. Uitkering. Moeder, joh. En kan overal gebruiken. Nou ja. Je kan die overal gebruiken, Je kan in Buena Vista, zou ik dat niet doen nu, nee. Als ik jou was, als ik in Buena Vista was, se roboboga, quieto, Sigor, no para, nunca minder, Sigor, weet je? En ik kom no por. Hebben zwarte mensen gedaan en hoeveel uitvindingen hebben witte mensen gedaan? Ik ga de vraag stellen, ik ga zeggen die uitvinding en dan moest du zeggen wit of du moest zeggen zwart. Oké. Gustavo, wie hat deine Super Soaker waterpistool uitgevonden? Wit of zwart? Wit. Nee, zwart. Wie haben deinen neuen Hart? Zeg je, corazón noble, neuen Hart, die Peacemaker. Wie hebben die Peacemaker uitgevonden? Zwart. Dat is correct, zwart. Wie hebben deinen bloedbank, de eerste bloedbank, wie hebben dat uitgevonden? Bloedbank. Zwart. Dat is correct. Wie hebben deinen stoplicht uitgevonden? Stoplicht. Wit. Nee, dat is zwart. Wie hebben deine aspirine? Zwart. Dat is correct, zwart. Wie hebben deine chips uitgevonden? Zwart. Dat is correct. Wie hebben deine pindakaas uitgevonden? Zwart. Dat is correct. Wie hebben deine muurklok uitgevonden? Licht zwart. Zwart, ja, maar dat is goed. Wie hebben deine gasmasker uitgevonden? Wit. Ja, precies, dit is van jullie. Tá Argentina, mira por a televisão. Mantém de por a música, chave de rádio. Tem que não, e por nada braço, me digo, minha vrouw não tem, dal bij, mama, dal bij. En ze geeft mij een knuffel en zegt tegen mij, Dino, ik ben zo trots op jou. Met een masha, orgulloso. Wat een mostra, dan junto nos haciendo coque. Applaus voor jezelf, applaus. Hey. En het niet alleen op Curaçao, want dit is de grootste comedy show ooit op Curaçao, door ook een Curaçao. Maar in Nederland hebben we ook een show gedaan in een stadion, nog nooit geen enkele persoon, 40.000 mensen, 4 keer duurder man, 40.000. Hey, samen met Najib.
Jeep hem halen en weet je, wij waren zo trots. Mijn bel ken ik mijn broertje gebeld, dat is mijn manager. Ik zeg, ken ik? Ik was een drap prikken op de ogen. En wat heb jij gesteeld dan? Dat was zo'n hobby leuk. Dat was zo'n hobby leuk. Dale, doe je dale. Banana. Dat caliente was dat, dat caliente. Ja, doe je, na mij 5 baso. Si abo kung cara, sino que buhay ko, okay, bota bong. Chona, 40 años con otro. Tú da un gran aplauso, bota un gran aplauso. Dushi bota mama. Mama Dushi. Zijn zwart. Wat zou er gebeuren, hè? Als je het tondeus zou pakken en hem helemaal kaal zou scheren. Welke kleur is zijn huid echt, Henk? Welke kleur? Precies, roze, Henk. Henk, wie van ons tweetjes is nu roze? Voor hem, die applaus is voor hem, niet voor mij, hè? Ready for peace. Jij moet een voorbeeld stellen, oké? Want dit is gewoon, het gebeurt met jouw land. En op een gegeven moment ben jij echt een vreemde in jouw eigen land. Respecteer elkaar, maar vooral jezelf.